Ja, zit er iets? Oh, ja. Hij blijft goed zitten, hoor. Ik vermoed de levendbarende. Ja, top dit. Ja, die ligt in het zonnetje. Ja. Lekker op te warmen. Maar dit is ook wel een echte insectenjager. Jawel, je ziet hem ook bewegen. Ja. Kijk, hè, die ogen. Hij is aan het loeren. Dan gaan we naar zijn voedsel zoeken. Nou is het interessant als we bomen zien waar schors op zit. Want daar zitten vaak beestjes onder. Dood hout is ook een broedplaats voor verschillende soorten kevers. Kijk, ik heb de indruk dat ik hier een larve of een pop heb. Ja, dat is een larve, ja. En dit wordt interessant, want het is niet zomaar een larve dit. Dit is de larve van een prachtkever. En de kop die is heel breed. Zo. Je ziet hier een soort banden lopen. Ja. Nou, die kever is aan de voorkant breed. Daar is hij mee aan het knagen. Ja. Links en rechts, links en rechts. En met het achterlijf zwiept hij op en neer. En maakt hij als het ware die ringen, die bandjes, ja. Maar we gaan verder kijken. Want ik wil weten wat hier nou verder zit. Kijk, hier gaat er een. Dat is echt een schorskever. En op de dekvleugels, daar staan tanden. En met behulp van die tanden drukt hij al dat boorsel uit die boorgangen. Deze loopt steeds naar achteren als een bulldozertje. Ja. Kijk, daar gaat hij weer. Hij brengt dus nu dat boorsel verder de gang uit. Hier zie ik weer een ander patroon. Dit is weer van een ander schorskevertje. Hoeveel verschillende soorten schorskevers zijn er wel niet? In Nederland zo'n 60, iets meer dan 60 denk ik. En kevers die op de een of andere manier een relatie hebben met hout, zo'n 700. Er zijn bepaalde soorten die maken feromonen, geurstoffen. En die verspreiden zich in de lucht. En we hebben gezien net bij die kevers, die hebben die bolvormige antennes. Ja. Die kunnen heel goed allerlei stofjes in de lucht detecteren. Dus ook die feromonen. Dus dan komen er steeds meer kevers in zo'n gebied. Deze kant op, ja. En dit is wel leuk. Dit gedeelte, Ja? dat is aangelegd door de larve van een boktor. Oh, dat is een nestje. En hier in zo'n ruimte gaat zo'n boktor zich dan verpoppen. En blijft hij vaak tot na de winter. En hier heb ik een larve van een boktor. Die boktor is hier waarschijnlijk eitjes af gaan zetten op het moment dat die boom is omgegaan. Een gezonde boom wordt meestal niet aangevallen omdat die boom van nature een afweer heeft. Maar als de boom afgezwakt is, dan hebben die insecten meer kans om die boom aan te vallen. En die larven die gaan dan op deze manier die gangen maken. Hier zie ik ook weer een leuke schorskever. Het is voor een bosbouwer altijd heel triest als bomen omgaan, omdat ze dan in principe minder opbrengen. Zeker als er vraat aan is. Ja. Maar voor het ecosysteem is dit een zegen. Ja.